Nou, je mag dus mee tellen. We hebben niks verkeerd. Zo steken, hè, voor Maria. En schat, heb je een kaarsje? Mag ik ook een kaarsje? Ja, daar. Ja, komt die dan. Kleine kaarsje, daar heb ik gelijk aan steken. Want dan jullie ontvreemd ik lange kaars. Ja. Ik kan nu in het buiten. Ja. Hallo. Goeiedag. Voor de playback, hè? Er ging geluid bij je, met deze. Ja, wel, er is wel geluid. Welkom allemaal deze prachtige mooie zonnige dag. Zeker, we mogen ons niet aan blijven. Samen weer gewoon zo. In de naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Geloof in God, almachtige Vader. Schepper van hemel en aarde. En de Christus en de Heer. En de Vader is van de Heilige Geest. Geboren uit de Maagd Maria. Die beleefd heeft onder Pontius Pilatus. Is gekruisigd, gestorven en begraven. Die neemt de helft van zijn helft. De derde dag vrees uit de lucht. Die opgestegen is in de hemel. Zet aan de rechterhand van God. Ik geloof in de Heilige Geest, de Heilige Katholieke Kerk, de gemeenschap van de Heiligen, de vergeving van de zonde, de vrijheid van het lichaam en het eeuwig leven. Amen. Onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam wordt geheiligd, uw rijk komt, uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Geef ons hemel, daar is God, en geef ons God, wij hebben ons verleden, en leid ons niet in de spoor van alles op aarde. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen. En gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in het uur van onze dood. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen. En gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in het uur van onze dood. Wees gegroet, Maria, vol van genade. De Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen. En gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in het uur van onze dood. Eer aan de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Zoals het ons in de hemel altijd, in de hemel. Amen. Eerste gelovigen volgen hem, de vrijsnis van Jezus. Onze Vader die in de hemel zijt, uw naam wordt geheiligd. Uw rijk komen, uw wil geschieden op aarde, zoals in de hemel. Geef ons hemel, daar is brood, en vergeet ons de schuld, en leid ons niet in de koren, maar laten we een tientje bidden. Monsieur Ernst is overleden. Laten we even aan hem denken en dat tientje voor hem bidden. Wees gegroet, Maria, vol van genade. De Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen. En gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Wees goed, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen. En gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Wees goed, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in het uur van onze dood. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in het uur van onze dood. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen.
Wees goed, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Wij zijn de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, is volgens wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Wij zijn de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, Heer aan de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Zoals het was in het begin en nu altijd, in de eeuwen. Amen. Tweede glorievolle geheim, de hemelvaart van Jezus. Onze Vader die in de hemel zijt, uw naam wordt geheiligd, uw rijk komen. U wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Geef ons hemelvaart, het woord van de hemel, zoals het wordt en ons en leid ons niet in de komende aan. Laten we dit tientje bidden voor de overleden van de afgelopen weken. En dan denk ik aan Els Ros, aan Jumeliano en aan Sjaantje van Kijk. Wees je goed, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Wees je goed, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Wees je goed, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, wees u goed, Maria, vol van genade. De Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen. En gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars. Wees u goed, Maria, vol van genade. De Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen. En gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars. En gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet, Maria, vol van genade. De Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen. En gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars nu en in het uur van onze dood. Wees gegroet, Maria, vol van genade. De Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen. En gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars nu en in het uur van onze dood. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen. En gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars nu en in het uur van onze dood. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen. En gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars nu en in het uur van onze dood. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen. En gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars nu en in het uur van onze dood. Heer en de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Zoals het was in het begin en altijd. Amen. Derde glorievolle geheim. De nederdaling van de Heilige Geest. Onze Vader die in de hemel zijt, uw naam wordt geheiligd, uw rijk komen, uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Geef ons hemelvaart, het woord dat u heeft ons zult ontvangen, ons zult en laat ons niet komen aan. Laat dit tientje bidden voor de ouderen en vooral voor de ouderen die het moeilijk hebben. Wees je goed, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen. En gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen. En gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars. Wees je goed, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars. Wees je goed, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars.
Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Je zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Je zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God. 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 Ten hemelopneming van Maria. Onze Vader die in de hemel zijt, uw naam moet ik heilig uw rijk komen. U wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Laten we dit tientje bidden voor de jeugd. Voor de kleinste, ook voor de middelbare jeugd. Die in de examentijd zit. Wees goed, van genade de Heer is met u. Je zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Je zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Je zijt de gezegende onder de vrouwen. En gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Je zijt de gezegende onder de vrouwen. En gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Je zijt de gezegende onder de vrouwen. En gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Je zijt de gezegende onder de vrouwen. En gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Je zijt de gezegende onder de vrouwen. En gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Je zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Je zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Je zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars. Eer aan de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. De vijfde glorie voor de Heer, de Koning van Maria in de hemel. Onze Vader die in de hemel zijt, uw naam wordt geheiligd, uw rijk komen. U wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Laten we het laatste tientje bidden voor de politieke leiders. Uit kunnen komen en dat ze ons land kunnen gaan regeren volgens onze christelijke normen. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Je zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Je zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Je zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars.
Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt u gezegend, onder de vrouwen, en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in de uur van onze dood. Amen. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt u gezegend, onder de vrouwen, en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in de uur van onze dood. Amen. Heer aan de Vader, en de Heer, de Heilige Geest. Zoals God, zonder in de uur van onze dood. De lichting van ons lieve vrouw. Heer, ontferm u. Christus, ontferm u. Heer, ontferm u. Christus, verhoor ons. Christus, verhoor ons. God, hemelse Vader. Ontferm u. God, Zoon, verlosser van de wereld. Ontferm u. God, Heilige Geest. Ontferm u. Heilige drievuldigheid, één God. Ontferm u. Heilige Maria. Heilige Moeder van God, Heilige Maagd der Maagden, Moeder van Christus, Moeder van de Goddelijke Genade, Allerreinste Moeder, Allerzuiverste Moeder, Maagdelijke Moeder, Onbevlekte Moeder, Beminnelijke Moeder, Bewonderenswaardige Moeder, Moeder van de Goede Raad, Moeder van de Schepper, Moeder van de Zaligmaker, Moeder van de Kerk, Allervoorzichtigste Maagd, Eerwaardige Maagd, Lofwaardige maagd, machtige maagd, moeder tieren maagd, getrouwe maagd, spiegel van gerechtigheid, zetel van wijsheid, oorzaak van onze blijdschap, geestelijk vat, eerwaardig vat, heerlijk vat van Gods vrucht, mystieke roos, toren van David, ivoren toren, gouden huis, ark van het verbond, deel van de hemel, morgenster, heil van de zieke, toevlucht van de zondaars, troosteres van de bedroefde, hulp van de christenen, koningin van de engelen, koningin van de aarde. Koningin van de profeten, koningin van de apostelen, koningin van de machtelaren, koningin van de beleiders, koningin van de maagden, koningin van de allerheiligen, koningin zonder erfsmet ontvangen, koningin ten hemel opgenomen, koningin van de heilige wonden, koningin van de vrede, Lam God dat wegneemt de zonde der wereld. Lam God dat wegneemt de zonde der wereld. Lam God dat wegneemt de zonde der wereld. Bid voor ons, heilige moeder van God. Laten we bidden. Heilige Maagd Maria, moeder van God en onze moeder. In algehele overgave aan God, onze Heer. Wijden wij ons toe aan uw onbevlekte hart. Door u zullen wij tot Christus geleid worden, uw Zoon en de eeuwgeboren Zoon van God, en door hem en met hem tot de eeuwige Vader. Wij zullen onze weg gaan in het licht van geloof, hoop en liefde, opdat de wereld gelooft dat Christus door de Vader gezonden wordt, om ons zijn woord mee te delen. En zo zullen ook wij zijn gezonderen zijn, om de kennis van God en de liefde tot hem uit te dragen. Over heel de wereld, tot aan het einde der aarde. Onder de moederlijke bescherming van uw onbevlekte hart zullen wij eenvoudig zijn met Christus. En zorg dat hij zich door zijn woord goed maakt. Wij zullen de kruiden van zijn hart door hem zullen wij tot de Vader komen. De eer voor de allerheiligste die we zullen hebben. En wij aanbidden, zegenen en prijzen. Amen. Thank you.
zoon om nog te gaan schenken. Ave Maria, Ave Maria. Het koele donker adem niet zo'n vrede, maar bij de veld kan wel. Zijn zwijgel is een enkele kleine bede, rondom de veldkapel. Maria hoort, terwijl de sterren glanzen, de nagang van de laatste rozenkransen. Ave Maria, Ave Maria. Ik ga naar de paal, het is wel goed. Terug, dat ga je ook op de foto. Nog één man, als dit allemaal mislukt, dan kunnen we het allemaal. Is gewoon mijn e-mailadres. Dat kende jij al. Heeft de kapelle bijzonder een naam? Het Mariekapelleke van de Roosberg. Maar verder zou ik niks anders kunnen verzinnen. En wanneer is de kapelle gesticht? 51. In 51. En hoeveel keer komen jullie hier op een jaar? Nou, ik heb maar 4 keer. In de meimaand? Ja, ja. De Maria maand. Ja. Is dat een speciale bedoeling? Nou, voor mij is nostalgie. Nostalgie, ja. Nou, een studentengilde, dat deden ze zelf, de studenten. Die hebben daar een week of 3 over gebouwd of zo. En die waren in Antwerpen overdag en s'avonds waren ze dronken volgens mij. Ja, echt studenten. En het allemaal geschonken. In feite wel. Ja, meestal geschonken. Ik denk dat het een project van hun was. Ja. Die hebben veel kapellen gebouwd. Ja, een Caritas project zeg maar. De gilde bouwt die kapellen zelf, ja. Maar de plaatselijke bevolking heeft weer de faciliteiten gemaakt dat de lamp op brandt. Het is een stroomdraad aanleggen. Maar wie onderhoudt het? Het is allemaal weer bijgehaakt. Ja, nou ja, vorige week was het nog mooier, want het was net gedaan. Ja. Maar in ieder geval, en van tevoren heeft deze mevrouw en haar man het altijd gedaan. Van tevoren? Hoe lang, joh? Hoe lang hebben u het gedaan? Nee. Nou, 5 jaar niet, hè? 5 jaar. Zult het toch nog wel in de step gedaan. Hoe lang wonen hier? In Babel. 18 jaar. Nou, nou dat is zeker. Dan heeft ze zo'n jaar of... Ze hebben een medaille verdiend. Ja, inderdaad. Maar niet gekregen. Nee, dat hoeft niet, hoor. Dat doet dan nog. Je allemaal van die gekke dingen te doen. Maar... Ik ben weer met... En toen hadden ze het beeldje, hadden ze hier gestolen. Ja. En toen heeft hij dus dat beeld gemaakt. Maar in Hulst staat ook een beeld, vlak bij de kerk, ook gevallen. Oh, hij heeft zoveel beelden gemaakt. En bij de kerk, daar staan ook een heleboel beelden van hem. Ja, ja. Ik ben er 2 jaar geleden nog bij hem op bezoek geweest. Ja, ja. En hij is al een stuk in de 90. Ja. En wij kwamen er altijd toen wij met de kinderen kleine katzand zaten. En dan gingen we dan naar de kerk. En dat was een hele excentrieke, heel mooie pastoor. Zeldzaam. Ja, welke pastoor was dat? Pastoor Omer Juliette uit Breskes. Pastoor die het beeld gemaakt heeft. Nee, die gingen niet meer. Respect wel. Nou, bieden we elkaar? Ja. Ja, jongens. Oké. Okay. Ja.